We zijn hier op de geitenkeuring in Harkema. Dit is ons eerste jaar dat we hier een jongveekeuring houden. En nou ja, hier hebben we de geitenkeur. Gefeliciteerd. Dit zijn de Nederlandse witte geiten. En dan zien we hier een Nederlands bondgeitje tussen staan. Dit is een Nubische overloper en dit is een Nubisch lam. Dan hebben we hier twee bonte melkgeiten. Dit zijn een aantal boeroverlopers en daar zien we 4 boerlammeren. En dan zien we nog een bonte geit en een witte geit. En daar hebben ik nog een paar witte lammeren. En dat binnen de echte heergeiten daarachterin. Dat binnen de echte heergeiten. Ja, ik ga gewoon een klik met geiten. Een geit is wat dat betreft een beetje een eigenzinnig beest. Wat er in de kop had, had er net in de kont. En ja, ik vind het gewoon een prachtig mooi beest en ik mooi om te zien, maar ik een leuk karakter, tenminste de meeste geiten. Ja, net alle keer? Nou, net alle keer. Daar ben ik wel eens, zouden we dat dan zeggen in de termen van boer Frans, ratkappen bij. Zo nou dan heeft een rotkop? Ja, zo nou dan heeft er wel een ratkap bij. Maar dat ben deze net? Dat ben deze net. Dit zijn al hier hele brave dieren. Ze staan je heel mooi opgesteld en ze zijn hartstikke mooi rustig. Goed voor botwerk, staat goed op de benen. Ietsje minder als de eerste. Hij is heel licht als hakkig. Je mag nou met deze eraan zien. Je mag deze aan even opstellen. Witte lammeren, geboren in januari. Bedanken rubriek 11. Dan mag nu rubriek 12, de bonte geiten, in de ringen opstellen. Georganiseerd. Ja, mooi net. Ja. Ik ben dik tevreden. Ja, prachtig. Hartstikke mooi. Toen heeft deze daar volgens mij echt binnen een man in elkaar stand, of net? Ja, wij binnen een maand alleen begonnen. Toen zijn we van de keuring in Jubbegeers aanlast en wij zagen dat we hier in de Waarden een geitenkeuring krijgen. En toen hebben we bellen, berichtjes gestuurd, mailtjes gestuurd naar mensen als ze komen moeten met geiten. Dat leek positief. En toen hebben we gezegd, nou dan gaan we er maar bezig, gaan we alles op laatste termijn regelen. En dan krijg je de overheid en de gezondheidsdienst. Nou ja, daar hebben we in een maand tijd hebben we dat al hier even regelen. Mijn mem is er, mijn beppe is er, mijn zusjes zijn er. Dan geef ik nu het woord aan de burgemeester voor het officieel openen van onze geitenkeuring. Wat een eer dat ik dit van de mond mooi. Deze geitenkeuring hier op Harkema. En hij heeft zelfs de burgemeester Safir kregen dat hij even zelfs kwam. Onze burgemeester Oebele Brouwer, die weer bereid om van de morgen even te komen en dat stellen we zeer op prijs. Ga jij nou weer doen, Ilse? Ik doe de medailles, ik doe straks de prijsuitreiking, ik jou de mensen de prijs noemen. Dan ben ik eigenlijk de hand- en spandiensten ben van mij. Wordt u netjes op u verwacht. Dankjewel. Wordt in dank aanvaard. Heel mooi. Je hebt maar drok. Wie doet wat eerst, dus het is awesome. Ja, want dit is echt ik geloof echt een familiedij. Helemaal, Ja. helemaal. Ja. Nou, hoe mooi is het dat Rint-Jan dit allemaal organiseert? Ja, dat is zo bijzonder. Ja, sorry. Ja, heel bijzonder. Ik ben echt mega trots op hem. Ja. Hij had altijd al het boerenleven geweldig gevonden. Ja, toen dus hij 2 jaar overleed. En dus mijn vleent die van de boerderij aan moest. Dus Renjan die hield geen plak meer van zijn beestjes. En toen in eerste instantie hoe mee ophouden. Maar ja, het zit in het bloed en het zit erin. En ja, dus hij had een plakje zocht en ze had er toch weer wat geiten. En hier rent de keuring een door heel Nederland. Nou ja, nou moest er toch ik maar een geitenkeuring hier in Friesland komen. Ja, en Paken zo ik verschrikkelijk trots op. Ja, die heel trots op me. Dat hij dit al je zien hier dan, ja, dat is fantastisch geweest. Ja. Het betreurt me heel erg dat de populariteit van de guide sabot achteruit rent. Zowel in de Waarden, maar eigenlijk in heel Nederland. En ja, ik vind het gewoon heel belangrijk dat we dit prachtig mooie, nou ja, vakmateriaal, dat klinkt even raar, maar dat is het woord, ben prachtig mooie geiten.
dat we daar van uitgaan. En ik vind het heel belangrijk dat we die ik in de picture houden. Gefeliciteerd. Dank u. Engel, gefeliciteerd. Bedankt.